Een delegatie van het Nederlands Migratieinstituut, NMI, is momenteel in Suriname voor een werkbezoek. De delegatie onder leiding van directeur Farida Asimula is hier om mensen die vanuit Nederland zijn geremigreerd van advies te dienen. Asimula zegt dat de delegatie niet had verwacht dat de belangstelling voor deze missie zo groot zou zijn. Volgens haar zijn er momenteel ruim 1200 personen die in Suriname gebruik maken van een Nederlandse remigratieuitkering. Dit is een van de onderdelen waar er veel informatie over is gegeven, zegt de directeur. Dus dat betekent in principe dat mensen die vanuit Nederland geremigreerd zijn naar een van onze top 4 landen, waaronder Suriname, mensen uiteindelijk hier komen wonen en dan in het land van herkomst eigenlijk een nieuw bestaan gaan opbouwen. Daarmee hebben ze wel te maken met allerlei facetten, zoals belasting, pensioen en allerlei andere aspecten. En het blijkt in de praktijk dat er toch nog wel eens wat zaken zijn die wat beter zouden kunnen. Dat was ook de reden voor ons om naar Suriname af te reizen vanuit Nederland. En ik ben hier samen met 2 consulenten om alle problemen aan te horen van mensen, om te kijken of wij direct een oplossing kunnen bieden. Dat is de ene kant. En aan de andere kant ook mensen te bezoeken die heel succesvol geremigreerd zijn, die een bestaan hebben opgebouwd waardoor zij een directe bijdrage kunnen leveren aan de economische ontwikkeling in Suriname. En daarnaast is het zo dat we dat ik ook de mensen zal ontmoeten in Suriname, stakeholders, zoals mensen van pensioen of mensen van de ziektekostenverzekering of iets dergelijks, om te kijken in hoeverre kunnen we ook met de stakeholders afspraken maken. Kunnen we kijken in hoeverre de afspraken die we hebben, of die mooi overeenkomen, waardoor we ook mensen in Nederland goed kunnen informeren. Volgens Asimula blijken remigranten in de praktijk vaak tegen diverse problemen aan te lopen die zij van tevoren niet hadden voorzien. Dit komt vooral in het eerste jaar na de remigratie voor. Als een remigrant terug naar Nederland wil, bestaat die mogelijkheid er sowieso wel, zegt Asimula. Vanuit Suriname wordt daar echter niet zo vaak gebruik van gemaakt, zegt de directeur. Het kan natuurlijk altijd. Wat wij gelukkig niet vaak zien, maar het kan zeker zijn dat als mensen hier komen en toch niet kunnen aarden in een van de mooiste landen op de wereld, in Suriname, dat men dan in feite toch overweegt om terug te keren. Dat kan. In principe is het zo dat we zien vaak dat we na een jaar hebben we een soort spijt op tand mogelijkheid. Dus dat je binnen een jaar een aantal stappen wil zetten en dan weer terugkeren. Dat kan. In principe kan je natuurlijk altijd terugkeren. Dus je zit er niet aan vast. Maar ja, meestal blijven mensen hier. Dat... En als iemand wil remigreren, verliezen ze hun Nederlandse nationaliteit? Ook dat is niet eenduidig te beantwoorden. Er zijn wat wetswijzigingen. Dus op die vraag is niet een eenduidig antwoord te geven. Dus zou je echt even met een van onze consulenten moeten spreken. Het is wel zo dat als je hier naartoe wil komen naar Suriname, dan is het zo dat er een nieuwe wet is waardoor je vaak het Nederlands nationaliteit kunt behouden. Maar andersom kunnen er wat uitzonderingen zijn. Dus het is ook heel moeilijk om nu te zeggen het is A of B, omdat het afhankelijk is van de situatie, in hoeverre men de nationaliteit of het paspoort verliest of niet. Farida Asimula, directeur van het Nederlands Migratieinstituut. Zij staat aan het hoofd van een delegatie die een werkbezoek heeft gebracht aan Suriname, om mensen die vanuit Nederland naar Suriname zijn geremigreerd van advies te dienen. De delegatie houdt morgen nog een voorlichtingssessie in het gebouw van de Nederlandse ambassade.